We hebben in ieder geval 3 meldingen binnengekregen. Allereerst hebben we Manje is bij een Italiaans restaurant, een grillroom. Daar is hij jongen, volgens de melder. We hebben vervolgens een melding gekregen op Tizi, de middag, bij een bakkerij. Ik in Serhuisterveen. Daar is de verkeerster 100% zeker van dat ze meneer Luimstra jongen had. En een politieman had Joert ik een glim van hem opvangen. Dus voor u alle zaken om de zaak nou goed te onderzoeken en proberen om meneer Luimstra weer om te vinden. Een grutpad van de familie is naar Serhuisterveen op ziek naar Gert-Jan Luimstra. De grootste angst is, ondanks dat er sjoenwijze zo, dat er verstoorn is. Broer Bert René Luimstra vindt het te moeilijk om over de vermissing te praten. Doemnie ziet ze Iepma doch daarom voor de familie het wut. De familie is voorzichtig, maar de familie, ja, die had ik hoop. Hè? Want zolang ze het net weten, is er ik hoop. Van ja, is hij er nog en wordt hij misschien wel in kwarten toch voend. Al een week wordt naar Luimstra zocht. De ziektocht liep het bot in snits en op de sociale media. Vliende week die gie Luimstra liekers alle dagen een blokje om. Maar hij kwam net weer om. De onwezigheid zet een grote druk op een familie. Het is een enorme tijdspanne van wachtzien en onwissheid en dat wordt alsmaar groter. Dus in die zin is, ja, dus dat is de grootste nood van waar is Gert-Jan? Wat is er met hem gebeurd? En vooral dat net weten, dat is heel dreig. Politie en familie blijven verder zieken en vregen daarbij help. Ja, namens de familie doe ik een dringende oproep aan mensen in Friesland om goed om hen heen te zien. En in concreto dat ze zeggen in vakantiehuisjes, in boordhuizen of andere ruimtes die leeg staan, is Gert-Jan daar mogelijk.